het bruden water des levens. Toen zij die Heri tegen Moses, o elang weigert he unog michen, kibodi en michen wete in actenemen. Zie omdat de Heri o de sabat gegeven het daarom, geef hits o op de zesde dag, brood voor 2 dagen. Leder moet het op zigen plaats blitzen. Niemand mag op de 70 dag vanuit zigen plaats op het gaan. Zo rustte het volk op de 70 dag. Ze waren eindelijk de grens van Egypte overgestoken. Uiteindelijk waren ze op weg naar Canaan, het land dat overloofde van melk en honing. 3 dagen lang leek alles perfect, maar de voorraden die ze hadden raakten op. Konden ze 2 miljoen mensen in de woestijn behouden. Wils de eerste tekenen van problemen begonnen de mensen te klagen. Ze waren liever in Egypte gestorven. Het was duidelijk dat hun geloof moest groeien en sterker worden. Daarom voorzag Elohim het hen van water en brood verstemde en tegen hun vijanden en help hen organiseren. Stone water, het brood uit de hemel, de rots van Horeb, de opgeheven handen, Goed advies. Het brood en het water des levens, Yeshua. De gevarieerde ervaring van de Hebreeën was een school ter voorbereiding op hun belofte twist in Canaan. Elohim wil dat ze zijn volk in deze dagen met een nederig hart en zijn een leergerige geest teruggeest op de beproevingen waar het oude Israël doorheen ging, opdat ze onderrig mogen worden in hun voorbereiding op het hemelse Canaan. Stone water, toen kwamen ze bij Mara. Ze konden echter het water uit Mara niet drinken, want het was bitter. Daarom gaf men het de naam Mara. Als Elohim met ons is, hoe kan ons dan iets ergs overkomen? Dit lijkt de filosofie decision van het volk Israël na het oversteken van de Rode Zee. Toen ze het water onwillig vonden om te drinken, klaagden ze, wat zullen we drinken? Elohim had het water dronken en reinigen, voordat ze arriveerden, maar iets wachtte op het juiste moment. Iets broek Moses op om te helpen met het verrichten van het wonder en broek hem on en om te gooien om het water schoon te maken. Elohim wil dat we ons bewust zijn van aanwezigheid geboden afwachten en met hem samenwerken. Als Israël aan Elohims eisen voelde het en weten gehoorzaamde die Elohim ingaf, konden ze er zeker van zijn dat ze beschermd zouden worden tegen het kwaad. Het brood uit de hemel. Toen de Israëlieten dat zagen, zeiden ze tegen elkaar, wat is dat? Want ze wisten niet wat het was. Moses zei tegen hen, dit is het brood dat de Heer u te eten gegeven heeft. De begeerte om vlees te eten zorgde ervoor dat Israël begon te mopperen tegen Moses en Aaron, maar hun gemopper was in werkelijkheid tegen Elohim zelf. Wat was hun probleem? Ze vergaten het verleden. Ze concentreerden zich op de moeilijkheden van het heden. Ze verloren de belofte toekomst let hidup. Nadat het hen kwartels te eten had gegeven, voorzag Elohim hen van genoeg brood om hen elke dag te behouden voor 10 jaar. Dit brood uit de hemel was waarlijk wonderbaarlijk. Toen de zon opkwam, smolt het. Zelfs de hoeveelheid wiet dagen lang. Op de 6e dag viel het 12 keer zoveel. Op zaterdag viel er niets. Want de ene op de andere dag zat het vol
met Warman. Van Vridsdag tot Saturdag Pidger het niet. De rots van Horeb. Zie ik zal daar voor op de rots which de Horeb staan. Dan moet het op de rots slaan. En er zal water uitkomen, zodat het volk kan drinken. En Moses did dit woord de ogen van de hoofdstad van Israël. Is de hier onder ons of niet? Stoorde Elohim kon niet elke dag brood uit de hemel, konden ze het niet zien in de wolk. Het geloof dat Israël aan die dagelijks weer wasing wicked, maar Paulus warns zo ons niet in Egypte, waarvid wan geloof te verballen. Ondanks hun geloof split Yeshua zelf de roots en bleef dit steeds hun reis van water voorzien. Het is de geestelijke voorzien en volgde. Voor hij net answer voor ons is Messiah de bron van het leven en de giver van het eeuwige leven. Die opgeheven handen. Toen kwam Amalek en won de strijd aan met Israël in Rafidim. Toen ze door de woestijn trokken, willen de Amalekieten Israël aan en Moses broeg Joshua om hem te verdedigen terwijl iets Aaron en Hur de berg opgingen met de staf van Elohim. Waarom willen de Amalekieten aan? Ze hadden gehoord wat Elohim in Egypte had gedaan, maar in tegenstelling tot de andere Kanaanieten waren ze niet bang. Ze bespotten Elohim en daagden hem uit door zijn volk aan te vallen, alleen maar om te bewijzen dat ze sterker waren dan iets. Moses, Elohim's staff appeared on Israel, maar toen zijn armen werden, werd Israël verslagen. Het was steeds de last van het handelen werd gedeeld door andere leiders. Aaron en Hur stonden Moses en helpen hem on Elohim's work successful. De maken waardoor de vision werd verslagen. Go at advice. Director Jet Moet Arnas onder het boek om kitskena bekwami manen goodsver sendi metrobari manen die en afkeer hebben haban beings en spejak Jemuet leaders over twisten, leaders over onder, leaders over wistek en leaders over chen over hen aanstellen. Toen Jethro het teken zag dat Elohim aan Moses had aangekondigd, ging hij met Sipora en zijn zonen naar hem toe with Horeb. En hoewel geen Israëliet aanbad Elohim, daarom nadat iets Moses verslag had ontvangen van wat er in Egypte was gebeurd, loofde iets Elohim en brak iets offers aan hem. De volgende dag nadat de iets Moses alleen over het hele volk had zijn oordelen gaf iets hem en which advice de verantwoordelijkheden. Moses erkende nederig Elohim's woorden in dit advies. Daarom volgde het advies van zijn schoonvader op en koos het mensen die het in staat waren om die verantwoordelijkheden te dragen. Zijn kenmerken: respecter Elohim, wees betrouwbaar, het komkoping, het brood en het water des levens Yeshua. Ik ben het levende brood dat uit de hemel neergedaald is als iemand van dit brood eet zal leven in eeuwigheid. En het brood dat ik geven zal is mijnlijk is dat ik geven zal voor het leven van die wereld. Paulus vertelt ons dat de Exodus-verhalen zijn geschreven om ons te leren wat wil zeggen dat ze een geestelijke toepassing hebben voor ons leven. Deze verhalen waarschuwen ons voor het zoek op goederiets onto Elohim verzoeken en roddels. Bovendien paste Yeshua vooral de verhalen van het water uit de rots en het brood uit de hemel op zich toe. Het is degene Jezus voor het water des levens als symbool van de Heilige Geest. Het is de enige die onze innerlijke dorst naar vrede brengt die en geluk ten steden.
Yeshua said that his head worry brood is that with the Himmel. Neerdal di that brood is sigen egin blaze. Het is sigen nekjaam gebroken aan het cruis om redding te. Brengen aan alle die het willen te eten. Dat wil zeggen hem als verlosser aan beaarden en digitslikse relatie met hem hebben alleen Messiah kan onze gestild en de verlosser van de wereld kan de behoeften van elke ziel als we onderdruk en noem zien with his head and his is head de gesteltje bewaking worship drag het van hem wat en bid en het zal komen. Yeshua is het brood des levens dat elke dag gegeten moet worden is het water des levens worden met gedroogde en beswitchement ziel en allen mogen deel hebben aan zijn genade. De reservoirs van de aarde worden bekleed, de puilen worden droog, maar een Messiah is een levende bron, waaruit we worden kunnen putten, however we ook trekken in aan anderen geven zal een evaluate restaren. Er is keer gevaar voor uitputting van de beoorzaak, want Messiah is de onpoinlijkste bron van de waarheid.